In verband met de inbraak die op dinsdag 9 oktober 2018 plaatsgevonden heeft bij Divi Casino, vraagt het KPCN uw samenwerking in het volgende. Op de volgende beelden ziet u de verdachte van de inbraak. De politie vraagt in ieder die deze persoon herkent of informatie heeft over deze inbraak om contact op te nemen met de politie via telefoonnummers 911 717 8000 of via onze anonieme tiplijn 717 7251.